Martin Drent wordt op 31 maart 1970 geboren in de stad Groningen. Hij heeft een oudere broer en zus en groeit op in de wijk Paddepoel. Martin is als kind al altijd bezig met voetbal. In 1990 komt zijn droom uit. Hij krijgt een amateurcontract bij FC Groningen. Ik zat net in militaire dienst toen ik bij Groningen kwam. En dat was in 1990. Bijna niemand weet, of iedereen denkt dat ik in 1991 bij Groningen kwam. Maar ik was amateur. En dus in 1990 begonnen, maar heel weinig kunnen spelen door militaire dienst. Want ik kwam in Blerik terecht, bij Venlo. Ja, dat was niet in de buurt. Daarna overplaatsing gehad naar Wezep, bij Zwolle. Nou, toen werd het al wat makkelijker. En uiteindelijk overplaatsing naar Assen en toen ben ik gaan deserteren. En van daaruit ook afgekeurd door middel van heenwee. Dus ja, top. En toen kon ik eigenlijk vechten voor een contract. Nu val ik ze. Meijer. Je had Henny Meijer, je had Durovski, je had Jan van Dijk. Een van de grootste spelers ooit, denk ik, bij Groningen. In ieder geval ook de meeste wedstrijden, trainer geweest, speler geweest. Edwin Alderikkerink, Ulrich Wilson, noem ze allemaal maar op. Maar dat was zo'n mooie ervaring, dat waren mijn helden. Drent komt bij FC Groningen in de hoogtijdagen onder trainer Hans Westerhof. De ploeg behaalt dat jaar de hoogste klassering in de clubgeschiedenis. Drent wil speelminuten maken en gaat voor 1 jaar naar Veendam en vertrekt vervolgens naar Emmen. Mijn zaakwaarnemer was Geert Stuven. Ik had 6 jaar bij Emmen gespeeld. En op een gegeven moment is het klaar. En dan wil je ook iets anders. De sfeer in de selectie was ook niet dusdanig bij Emmen. Dat het echt een team was. Terwijl er wel heel veel kwaliteit rondliep. Eigenlijk is het een schande dat Emmen toen de tijd niet gepromoveerd is. Maar goed, los daarvan, ik wilde gewoon weg. Ik wilde weer anders. Cambuur kwam, Den Bosch kwam en FC Groningen kwam. En toen was de keuze snel gemaakt. Ja. 1 juli keert spits Martin Drent, nu van Emmen, terug naar zijn oude liefde. Want 8 jaar geleden begon Drent in het Oosterpark zijn profcarrière. Gisteravond bereikten FC Groningen en de inmiddels 28-jarige aanvaller in een motel in Haren overeenstemming over een 4-jarig contract. Listen to your heart. Martin, goedenavond. Goedenavond. Het is gebeurd, hè? De kogel is door de kerk zoals het heet. Ja, ik heb nu 4 jaar getekend bij Groningen. Ja, je straalt er een beetje over. Ja. Je bent heel blij, hè? Ja, ik ben heel blij. Op het moment dat Groningen kwam, was het voor mij bijna haast zeker dat ik naar Groningen toe ging. Uiteindelijk waren we best wel snel er ook uit. 4-jarig contract, een prima salaris. Toen werd ik gebeld 's avonds. En toen zei Geert Stuven, die zei tegen mij van Martin, het gaat niet door. Ik zeg, het gaat niet door. Ik zeg, waarom gaat het niet door? Ja, Mulder van FC Groningen, die zei van, Groningen kan dit niet betalen. Ja, ik zeg, dat is lekker. Maar ik zeg tegen Geert, dit gaat wel door. Ik zeg, je neemt nu contact op met Groningen. Nee, en je zegt gewoon van, nou, wat kunnen jullie wel betalen? Toen hebben ze dat doorgegeven. Daar ben ik mee akkoord gegaan, maar wel met een klein regeltje erbij van, mocht het financieel beter gaan met Groningen, nee, dan wil ik dat het gewoon aangevuld wordt. Open. Ik geloof na 3-4 maanden moest ik bij Hans Nijland komen en die zei van, nou, het gaat beter met de club. En we vullen je contract weer aan. Dus dat was hartstikke leuk, want het was een mondelinge afspraak. Dat is dan wel klasse. Ik moet wel zeggen dat het ook vanaf het begin als een tierenlier ging. Weet je, ik scoorde de een naar de ander. Dus als ik niks had gescoord, dan was het waarschijnlijk vergeten geworden. En dit is Billy Maximiano, Kaapverdiaan van geboorte. Martin Drent, zoon van een groenteman uit Groningen. Terug dus op het oude nest. Na de pauze drukte FC Groningen door. Martin Drent mikte 2 keer raak. En tussendoor trof ook Hans Visser nog een keer door. Een shuffeltje van Leonardo en Massel de bal mee. Uit zijn ooghoeken kijkt hij waar Drent is. En Drent die staat vrij. 4e doelpunt Martin Drent dit seizoen in de competitie. In de eindfase Broersen een voorzet. Drent, daar staat hij weer. 5e goal van Martin Drent. Joost Broersen opende de score.
Daarna was het tweemaal de beurt aan Martin Drent. Hierop aangeven van Hans Visser. En even later is hij attent als De Jong, de Haagse goalie, in de fout gaat. En maakte Martin Drent nummer 2. En net als 7 dagen geleden zorgde Martin Drent ook voor het derde Groningse doelpunt. In de 7 duels dat hij in actie kwam, heeft Drent inmiddels 10 doelpunten gescoord. Op het moment dat ik het shirt aandeed, zeg maar, van Groningen, dat dan... Ja, ik voelde me net openlijks, weet je wel, met dat toverdrankje. En dat effect had dat shirt op mij. Op het moment dat ik een shirt aandeed, en dat had ik later ook met oude FC Groningen, deed shirt aan en ik voelde me beter, sterker, ik had minder pijn en van klachtjes of iets dergelijks. En het ging automatisch goed en dat heb ik bij geen één andere club gehad. Dat gevoel van dat het automatisch ging. Nog voor de pauze maakte Martin Drent er zelf 2-0 van. De kopbal van Broersen, de halve stop van de keeper van Telstar. Na de hervatting kreeg het elftal van Van Dijk wel weer de schoen te pakken die al voor veel grote overwinningen in thuiswedstrijden zorgde. Drent, Schoenmakers en opnieuw Drent brachten de marge op 4. Goeie actie van Leonardo, daar kwam nog wel eens een keer een aardige voorzet vandaan. En dan is het Drent die zijn totale productie op 17 doelpunten brengt. 17 doelpunten heeft hij inmiddels gescoord voor FC Groningen. Nog 1 minder dan de topscorer in de totendivisie, Derksen. Groningen ging natuurlijk aandringen, want moest gelijk maken. En daar komt hij, Drent, 20ste doelpunt dit seizoen, brengt Groningen op 1-1. Voorzet Leonardo, Broersen met het hoofd en daar is hij, Martin Drent, 1-1, zijn 21ste doelpunt in dit seizoen. Op een gegeven moment werd duidelijk, na VVV uit geloof ik, dat we geen kampioen meer konden worden. En toen is er een tapering of geweest, zeg maar. En dus er werd wat rustiger aangedaan. Maar toen die na-competitie begon, waren wij top en top fit. En daar heeft ook mede geholpen dat we zijn gepromoveerd. De Eredivisie is weer een beetje dichterbij gekomen voor FC Groningen. In het Oosterpark won de FC in de tweede na-competitiewedstrijd met 4-2 van Heracles. Na 20 minuten stonden de Groningers al met 2-0 voor door doelpunten van Martin Drent en deze Hans Visser. Weer Hans Visser met een corner. En daar is die Martin Drent, klopperende Oostingen van Bilsen in de lucht. En Groningen leidt met 4-0 binnen 10 minuten van 1-0 naar 4-0. En Emmen was helemaal knock-out, want Groningen liet de Drentse ploeg alle hoeken van het veld zien. Na een moeizaam begin veranderde het Oosterpark gisteravond dus in een schiettent ten voordele van FC Groningen. En tot grote vreugde van bijna 13.000 toeschouwers. FC Groningen staat met 1 been in de Eredivisie. Ja, 6 jaar bij Emmen gespeeld en zeker 4 jaar lang na competitie daar gespeeld. En wat ik net ook al vertelde, hadden we gewoon moeten promoveren. Ja, en dan ga je naar Groningen en dan promoveer je uitgerekend daar. Ja, dat was echt krankzinnig. Beelden naar rust. Dominique van Dijk. Bal komt er eindelijk terecht bij Johansson. Schiet via het been van Marcus Krans, de Duitser. 1-0, FC Groningen leidt. Prachtig van deze Magnus Johansson, binnenkort vader van een kleine zoon, hoopt hij. En die wil hij dan ook Magnus noemen. Groningen leidt dus met 1-0. De laatste balwentelingen zijn in de maak. Scheidsrechter Herman van Dijk fluit af. FC Groningen wint met 1-0 en promoveert naar de Eredivisie. Wat me even te veel. Je bent emotioneel, Martin. Ja, komt door de regen, hè? Nee. Was een leuk geintje, hè, bij je tote divisie. Iedereen had volgens mij een sigaar, allemaal drankjes en het was een hele gezellige boel. En allemaal mensen aan de kant. Ja, van Emmen naar Groningen, het was één groot feest en er stonden de mensen en ja, je voelde je net een beetje de koning, weet je wel. Dat je zo aan het zwaaien was en nee, maar gewoon dat gevoel van trots, dat heb ik eigenlijk nooit meer gehad. Zo op voetbalgebied dan, hè. En natuurlijk wel bij de geboorte van je kinderen, als je gaat trouwen. Maar op voetbalgebied was dit echt wel de top. Droom, echt een droom. Ik heb het al 100 keer vanavond gezegd, maar het is een droom. Maar het is de mooiste droom die je ooit gehad hebt.
Nou, ik heb nog wel meer mooie dromen gehad. Maar dit is wel, deze staat nu op één, ja. Ook in de Eredivisie maakt Martin Drent de ene na de andere treffer. Weer een goede kopstoot en een goal ook. Gentenaar zat er nog wel met de hand aan. Wat bewijst hij zijn waarde? Martin Drent, Ras Groningen. Daar is Drent en daar is het 3-3. Johansson. Daar komt Drent en die kan zomaar inkoppen. Hoe is het mogelijk? Maar dat is wel zijn klasse natuurlijk. Als shot weggestuurd door Visser. En met gevoel weggestuurd. En dus de kans en meteen de goal van Martin Drent. Zwaanswijk, Groenendijk, niet erg attent. Hugo, Drent. En Drent straft dat genadeloos af. De beginnersfout van de ervaren Groenendijk heeft voor Utrecht catastrofale gevolgen. Of 3. Groningen verdient eigenlijk wel een doelpunt. Nou, Drent dan maar. Ja. Wie anders dan Martin Drent. Zijn 7e dit seizoen. Doerse, Drent. Hier dan 1-0 Groningen. Ja, want Drent moet je die kansen niet geven. Even let Vitesse niet op. En is het 1-0 voor Groningen. Leonardo op rechtsback voert Elshot. Die weer eens mee naar voren is gekomen. En daar is Martin Drent. En nu heeft Groningen wel de tweede treffer te pakken. Op slag van rust. De spits groeit uit tot een cultheld en viert zijn successen graag na de wedstrijd. Ik ben een levensgenieter. Ik denk wel dat ik op de juiste momenten heb genoten. Vaak na een wedstrijd. Weet je, als je dan een wedstrijd speelt, dan ging die hele wedstrijd daarna in je hoofd door. En ik wist gewoon vanuit ervaring, als ik op bed lag, sliep ik toch niet. Dus dat deed ik dan niet. En dan had het gezellig na afloop, een biertje erbij, gezelligheid. En napraten ook over de wedstrijd. En dat vind ik ook leuk en belangrijk. En ja, weet je, ik heb ondanks het feit dat ik dan profvoetballer geweest ben, heb ik ook genoten. Maar wel op de juiste momenten. En daarover bestaat een verkeerd beeld. Want ik kreeg als laatste iets van, ja, maar het was een dag voor de wedstrijd op stap. Nooit. Weet je, dat zou ik nooit doen. Maar goed, weet je, als mensen dat willen zeggen, prima. Martin Drent speelt voorlopig niet voor FC Groningen. De spits is door de clubleiding disciplinair gestraft wegens buitensporig gedrag tijdens het trainingskamp vorige week op Cyprus. Het was de laatste avond en de dag daarna hadden we alleen een reisdag, zeg maar. Ja, we zaten op Cyprus, inderdaad. En we hadden het gewoon heel gezellig. En we zeiden ook tegen elkaar van, nou, we gaan niet meer weg. Hè, we blijven gewoon in het hotel. Nou, FC Utrecht zat er ook. De sponsoren van Groningen zaten er, van Utrecht zaten er. En het was gewoon beren gezellig. Alleen, wij moesten, 's morgens om 5 uur moesten wij ontbijten. En het was 2:30. En toen zeiden de jongens allemaal van, nou, wij gaan nog even slapen. En ik had op dat moment zoiets van, ja, 2:30 en dan nog even slapen. Volgens mij kom je daar niet beter uit. En achteraf gezien had ik met ze mee moeten gaan. Maar het bleef gewoon gezellig. We hadden een leuk torentje met André Hazes. De barkeeper zei van, Turidoki, ik ga er vandoor. Dus we konden ook nog zelf tappen, zeg maar. Dus dat was ook prima. En op een gegeven moment komt er een klein mannetje komt naar mij toe. De tijd helemaal vergeten. Dus ik zeg tegen die sponsor die naast me zit, ik zeg, let op. Dus ik zeg, kleine jachtkabouter. En lachen met z'n tweeën. Maar we hadden niks door op dat moment. En later kwam Theo Huizegaard aan. Wat heb je gedaan? Hoe bedoel je? Ja, je zegt tegen Jan van Dijk, kleine jachtkabouter. Oh, dat meen je niet. Ja, zegt hij, Jan is boos. Nou ja, toen had je de poppen aan het dansen. Het is duidelijk dat Matten zich niet heeft gehouden aan de spelregels. Wat geldt binnen een groep. En wat zijn die spelregels? Ja, daar wil ik verder niets over zeggen. Nogmaals, ondisciplinair gedrag. Dusdanig dat voor ons voldoende aanleiding was om hem voorlopig te schorsen. En uiteindelijk ben ik een week geschorst. Ik kreeg een behoorlijke boete van de club. Dat was dom. Weet je, is me overkomen. Had niks met een wedstrijd of zo te maken. Alleen dat was niet goed. FC Groningen speelt na de promotie naar de Eredivisie jaarlijks om lijfsbehoud. En daarin is Drent belangrijk met zijn doelpunten. En wat heeft
een mogelijkheid. Het is maar één goalloop. En zijn eerste van dit seizoen. Indraaiende hoekschop komt van de voet van Tuuteru. En daar is hij. Martin Drent. Hij kreeg de voorkeur in de basis, in de spits. En hij bewijst dat dat een juiste beslissing is van Lodewegers. Weer Tuuteru. Weer Drent. En weer een doelpunt. Wat is hij toch belangrijk voor FC Groningen. Zeker in de wedstrijden in het eigen Oosterpark. Paas van Matthijs op Tuuteru. Drent geen buitenspel. Eerste kant van de wedstrijd moet dit worden. En Drent schuift hem in het doel. Leek hem niet helemaal goed te raken, maar scoort wel. Martin Drent brengt FC Groningen in het begin van de wedstrijd op een voorsprong middels zijn vierde treffer. Drent. Ja, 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 ja. Dat is toch de specialiteit van het huis. Martin Drent voor de vierde maal deze competitie en de voorsprong voor Groningen. Christef Neer, voordeelregel, Hugo. En daar is de beslissing door wie anders dan opnieuw Martin Drent. Ikedia, Ikedia, Ikedia 2-0. Drent. Enorm opsteken voor Groningen en een domper voor Zwolle. Dat net een extra spits had ingebracht begin tweede helft. En het woord overleven staat bij Vitesse inmiddels met hoofdletters. Daar is 2-1 van Martin Drent. En het is afgelopen met Vitesse. Het heeft de wedstrijd heel lang op 0-0 kunnen houden. Het kwam tot verbijstering van iedereen hier in het Oosterpark. Zelfs nog op voorsprong na 62 minuten. Als er één ploeg verdient om te winnen, is het Groningen. En dat gaat zowaar nog gebeuren ook. Martin Drent. Florin. Drent, jawel hoor, daar is hij toch. Martin Drent pikt zijn kooltje mee. 1-3. Ja, ik had met FC Groningen de afspraak, hè, want we hebben het nu over 2004. Hè, de afspraak van Ron zei tegen mij, Martin, hou er rekenschap mee dat jij vaker op de bank komt. Hè, je bent nu 34 en de jeugd komt eraan. Alleen die wedstrijd tegen Feyenoord was ik gewoon echt goed in vorm. Dat ik dacht van potjandori, weet je. En zo trainde ik ook. Ik trainde net als anders. Ook al wist ik en dat het maar voor een paar minuutjes was. Maar als jij niet op zo'n manier gaat trainen als de rest, dan ben je ook geen goede pinchhitter, weet je wel. Dus die drijf, die was het nog steeds. 2 mei 2004 wordt een datum die Drent nooit zal vergeten. Toen ik daar warm liep, was er een vader en zoon. Die riepen iedere keer naar mij van Drent homo! En dan hoorde een zoontje weer Drent homo! En dat ging de hele tijd door. Dus ik liep nou, steeds korter, zeg maar. Ik had geen zin in die vader en zoon. Maar ja, op een gegeven moment liep ik ook heel lang en Ron Jans die riep mij maar niet. Terwijl, weet je, ik was er klaar voor. De wedstrijd was er klaar voor. Er stond 1-0 achter. Ik denk van ja, waar wacht je nu nog op? Weet je, je hebt niks meer te verliezen. En uiteindelijk nou, kon ik komen. En shirtje aan, een kampveld in. En, weet je, soms heb je ook een gevoel van boven. Ik weet niet of ik dat nou op een goed juiste manier zeg. Ik heb altijd al gevoel gehad dat ik ja, ergens meegeholpen wordt. Ik heb enorm veel geluk in mijn leven. Het zit ook altijd mee. Zelfs als ik pech heb, heb ik nog geluk, weet je wel. Nou zou je net zien dat het straks allemaal heel anders gaat lopen, want je moet het niet uitspreken. Maar daar had ik ook op het moment dat ik in het veld kwam. Ik denk van, het gaat gebeuren, weet je wel. Vrije trap, Christef. Drent verlengt en het is de gelijkmaker in de Kuip. 4 minuten voor het eind. En dat is de anti-climax voor Feyenoord, maar de verdiende goal voor FC Groningen. De vrije trap van Christef. Drent springt het hoogst en scoort. Ja, weet je, dan ben je ontzettend blij. En ik ben dan ook wel zo'n type die dan denkt van, ik ga even naar die vader en zoon. Dus ik achter de goal langs zo, naar die vader en zoon. Nou, ik denk dat ik wel 60, 70 aanstekers naar me toe gegooid kreeg. Maar ja, dat was super. Dat was hartstikke leuk. Nou, dan denk je van 1-1, prima. Weet je, een puntje. En volgens mij was een puntje ook genoeg. En nou, de wedstrijd gaat door. Ja, en Melchior Schoenmakers, die krijgt rood. Ik denk, wat zal toch niet gebeuren? Weet je, net op het verkeerde moment, verkeerde wedstrijd, ja, krijgt hij rood. En op een gegeven moment gaat de wedstrijd door. En Miele Christef kreeg weer de bal. Nou ja, weet je, ik kon heel veel dingen. Maar ik was geen loopwonder. Alleen, ik gokte. Ik gokte. En ik denk, van, als ik daar nu heen loop, hè, en Miele ziet me. Want over het algemeen had ik best wel die loopacties. Maar mijn medespelers wisten wel van ja, we kunnen hem daar wel heen spelen, maar hij is zo langzaam als tront. Dat heeft geen nut. Nou, nu klopte alles. Dus ik, juist moment in de diepte, Miele gaf hem mee. Ja, en toen stond ik alleen voor de keeper.
Christef. Drent ontsnapt aan de buitenspelval en maakt ook nog 1-2. Het is niet te geloven. Ja, of einde carrière. Of, ja, weet je, dit is het moment. En ik denk van ja, weet je, ik laat die bal laat ik gewoon lopen. En ik ga hem scheppen, zeg maar, over de keeper heen. En alles of niets. Ja, ik moest het doen. En het ging allemaal zo automatisch. Woep, en de bal die ging er overheen. Ja, en dan sta je met 1-2 voor, 10 man. Nog nooit aan gewonnen. Bijna tijd. Ja, dan denk je kassa. Maar nog wel even naar die vader en zoon geweest. En weer hetzelfde gedaan. En ze hadden nog genoeg aanstekers over. Dus nee, ook dat was top. En uiteindelijk werd er afgefloten. En dan krijg je wel een heel magisch gevoel. En raar. Zo blij, trots en ja. Martin Drent vertrekt van FC Groningen naar Veendam vlak voor de overgang naar het nieuwe stadion. Hij speelt de openingswedstrijd van Euroborg dus voor Veendam en niet voor FC Groningen. Groningen-Veendam, een historisch moment. 20.000 mensen in een afgeladen Euroborg. Dat was het mooi voor Drent als hij het eerste doelpunt had gemaakt in de Euroborg. En hij was er dichtbij na 17 minuten. Dit is schaken naar Hoogeveen. Die ziet Drent met de paas. Alleen de aanname is niet voldoende. Dat had het moment moeten zijn. Ik verwacht dat ik later kleinkinderen krijg. En dan had ik heel trots kunnen zeggen van opa heeft in het stadion gespeeld. En dan moet ik het daarbij laten. Als ze dan vragen wat de uitslag was, dan weet opa dat niet meer. De RAS Groningen vindt het niet jammer dat hij nooit in Euroborg heeft kunnen spelen voor zijn FC. Omdat ik opgegroeid ben met Oosterpark. Dat was voor mij het mooiste stadion ter wereld. Het was in een wijk. Ik ging er met mijn ouders naartoe. Ja, weet je, je bent daarmee opgegroeid. En ondanks het feit dat de Euroborg veel mooier is, veel luxer, ja, blijf je toch een kind van Oosterpark. Drent zal voor altijd herinnerd worden als een van de helden van het Oosterparkstadion. Ik denk dat ik een man van een volk ben. Weet je, gewoon zoals zoveel Groningers zijn. Open, eerlijk, makkelijk in de omgang, levensgenieten. Ja, als ik terugkijk naar mijn leven, ik heb heel veel plezier gehad. Enorm veel gelachen. En nog, het is wel zo, met die coronaperiode heeft er wel ingehakt, weet je wel. Omdat het een hele rare periode was. Maar ik zie altijd de positieve dingen en ja, het leven is nog steeds mooi.